Robert van der Wal maakt het hem op voor de strijd. En voordat het z'n is, is het eerst tijd voor de weging. Een belangrijk moment, want Robert maakt het hem wel wat zwaarder. Robert, is dit nog spannend nou? Of, Ja, totdat ik erop sta en dan bloot het spannend. Maar we kennen van nu dat het gewoon goed is. Dus. Ik had eerst nog eens splitsen, toen zei van nou, ja, kiele. Ja, maar kijk hoe zwier deze weesko is. Dat weet ik natuurlijk nooit. Wat het thuis al is dan hier. Ik ken er van uit van net. Net heger dan 81 haast niks te eten hoor, joh. Nog niks te eten hoor, joh. Ik ken er helemaal niks van. Zometeen gaan we even flink eten. Maar ja, we zullen als je nog zwieren wil. Ja, dan weer benijd. Nog wat. 79, 40. Oeh, dat valt reuze aan nog 180. Ja, netjes. Maar ja, het mat ik kan beter 2 kilo onder zitten dan 2 kilo erboven. Ja, maar 2 kilo, dat scheelt ook wel 2 kilo, dus ik weet in gewicht. 2 kilo, ik weet niet hoe zwier deze is. Maar ja, ik kan beter wat liggen dan het zwier. Gelukkig maar geen problemen met de weging. En ik net met Robert zijn judo, want het zit goed met hem. Want nou wint hij alles in de jeugdklasse in Nederland. En nou wordt hij dus wat ouder. En komt hij in de klasse om 20 jaar. En wordt presteren heel tijd belangrijker. Op korte termijn is het nou je plaats voor de NK en daar dan prijshelling. En dan kun je plaats voor de WK tot 20 jaar en EK tot 20 jaar. Dat is eigenlijk het korte termijn doel. Lange termijn doel is ondersluiting vinden bij de senioren heren. En dan gewoon een prijs winnen op NK en Europees kampioenschap. Judo is een individuele sport. Maar voor Robert is er een persoon die het heel belangrijk voor hem is. Hij heeft heel veel oefens judoka's. Ik zie ook nooit bij hem voortgaan. Ik heb continu een aanbod van orentrainers, goede clubs. Nee, ik heb nou samen met hem. Ik kan hem alles stellen wat ik wil. Hij weet alles van me. Hij is mijn fysiotherapeut. Ik kan altijd bij hem terecht dat hij als ik iets heb, zeg maar. Een soort van twaardigheid. Ja, eigenlijk wel. Hij shut ik meer wedstrijden dan mijn hart. Ik zie hem dan 3 of 4 keer in de week. Ja, hij weet eigenlijk alles van me. Ja, dat klopt. Altijd. Wij hebben regelmatig gesprekken met elkaar en als hij ergens mee zit, dan vertelt hij mij dat. En ik probeer er altijd een oplossing voor te vinden of aan te reiken. En dan in overleg doen wij een heleboel. Jij zei al, een soort van twaardigheid is Johnny. Nou, dat vind ik een hele grote eer als je dat zegt. Daar ben ik heel blij mee. Bij zo'n DK winnen moet ik hier sowieso maar makkelijk. Moet je kampioen kunnen worden. Fase 4, de tarriering. Op naar de wedstrijd. Jack be nimble, Jack be quick. Jack put the spoon on the candlestick. Don't stick pippin' on the one trick pony. Yeah, she kinda skinny, but she gets my money. Get my money, buy my medicine, buy my medicine, buy my medicine. Get my money, buy my medicine, buy my medicine, buy my medicine. Ja, door. Durven we dan. Door nu. Yo, goed zo. We gaan hem gewoon pakken hoor. Jack starts hanging around with the fiends. Got strung out, so he count for beans. Told young wifey I love your honey, but you gotta hit the streets, go and get my money. Get my money, buy my medicine, buy my medicine, buy my medicine. Get my money, buy my medicine, buy my medicine, buy my medicine. Hoe lang nog? 7 seconden. Gewoon pakken, gewoon blijven judo. Goed. Goed zo. Ja, nou wel tevreden. Ik ging maar voor één ding, dat we kampioen worden hier. Dat is lukt. Dus eigenlijk ja, goed gong, joh. Nou, van het Nederlands kampioenschap en die past ik even, dacht ik, hè? Oh, dat gaat net samen, denk ik. Dat is volle Zweden naar hier. Maar ja, iedereen gaat er maar even volle zin in principe. Ik heb 2 keer niet in, dus mat treed ik in met ik in eigenlijk.